Omdat tweelingvlammen ook universele vlammen zijn, wil ik hier ook kort steden. Nu, wat is een tweelingvlam? Ben ik een tweelingvlam? Dat zijn veel vragen of vragen die veel mensen aan mij stellen. En op internet is er zoveel te vinden over tweelingvlammen. Alleen is niet alles wat je leest en ziet ook correct. Dat is om een onderdeel in het boek te wijden aan het informatievlammen, gebaseerd op mijn eigen ervaring en gechannelde informatie. Niet alleen omdat ik zelf een tweelingvlam ben, maar vooral omdat het verbonden is met de vlammen en stralen. Het fenomeen tweelingvlammen bekeken vanuit 5D zal je helpen om de missie van tweelingvlammen helderder te zien. En bovendien brengen tweelingvlammen als eerste de vlammen en stralen terug naar de aarde, zodanig dat ze eigenlijk voor elke ziel opnieuw beschikbaar zijn. Nu, in het boek 96 Vlammen bespreek ik dus ook 7 vragen over tweelingvlammen. En het antwoord daarop is altijd bekeken vanuit 5D. De vragen zelf kan je terugvinden in het boek, maar ik geef ze al eventjes mee voor jouw informatie. Dus de eerste vraag is: heeft iedereen een tweelingvlam? Wat is het nut van de scheiding? Waar komt de naam tweelingvlam vandaan? Hoe weet ik wie mijn tweelingvlam is? Hebben tweelingvlammen fysieke gelijkenissen? Welk effect geeft innerlijk werk op de connectie en hoe kan ik mezelf ontdekken? Nu zit je ook met een van die vragen, dan zou ik zeker aanraden om een boek aan te schaffen, want daar vind je de uitgebreide informatie. Maar ik wil je hier wel kort even antwoorden. Op de eerste vraag: nee, niet iedereen heeft een tweelingvlam en iedere ziel heeft wel een tweelingziel. Om dat te begrijpen, moet ik natuurlijk vertellen waarom dat tweelingzielen en tweelingvlammen zijn ontstaan. Want beiden hebben eigenlijk een andere bestaansreden. Tweelingzielen zijn er in eerste instantie om voor de eigen persoonlijke groei. En tweelingvlammen hebben vaak ook nog een hogere missie, een missie ten opzichte van het collectief. Nu, als het gaat over de scheiding tussen tweelingvlammen, is dat er eigenlijk om te leren over eenheid. Om te leren om de energetische verbinding die er altijd is. Om te leren communiceren en om ballast uit te zuiveren en healing te bevorderen. Toen ik mijn gidsen vroeg naar het verschil tussen tweelingzielen en tweelingvlammen, kreeg ik het beeld bij tweelingzielen als één ziel gesplitst werden in twee. En bij tweelingvlammen zag ik eigenlijk letterlijk twee vlammen met dezelfde wensen. Want het is niet enkel goud of geel als het bestaan, zoals je ondertussen weet, in alle frequenties die mogelijk zijn. Dus tweelingvlammen, als je tweelingvlammen enkel als energie zou zien, dan zou je dus twee identieke vlammen zien. Twee vlammen kleur, dezelfde trilling, hetzelfde geluid, dezelfde. En hierdoor ontstond het idee dat het eigenlijk ook twee helften van één ziel. Klopt niet, want beide zielen zijn heel en volledig op zichzelf. Nu, hoe weet ik wie mijn tweeling is? Ter ervaring zeggen dat je wel zou weten of voelen. Niemand kan je tenslotte bevestigen wie jouw tweelingvlam is, want het gaat over dezelfde. Het gaat over jezelf in een ander lichaam. Maar als je in een connectie bent met je tweelingvlam, en je doet het te werken dat nodig is, dan zal het universum samenspannen en alle pionnen op het schaakbord verplaatsen om jou vooruit te helpen in jouw leven en om ook jou te tonen dat inderdaad die persoon jouw tweelingvlam is. Maar je moet ook gewoon ook vragen van: geef mij bevestiging, toon mij signalen, toon mij wat dat nodig is, welke stappen mag ik zetten. De andere vraag: hebben tweelingvlammen fysieke gelijkenissen? Nee, ze hebben niet altijd fysieke gelijkenissen, maar dat is en een manier om zaken te kunnen beoordelen en controleren. Welk effect heeft innerlijk werken op de connectie? Wel, het padlopen van een tweelingziel of tweelingvlam is er sowieso één terug naar het zelf. Dus terug naar jezelf, terug naar je oorspronkelijke essentie en je blauwdruk. En je tweelingziel of tweelingvlam, afhankelijk van wie dat er in je leven is, is de diepste, zuiverste spiegel van je ziel. Dus het betekent dat alles wat er gebeurt in je leven te verklaren is door de wet van trilling en resonantie, of resonantie. Dus door jezelf te healen, breng je immers eenheid in jezelf en hiermee automatisch eenheid in je connectie. En laatste vraagje was van: hoe kan ik mezelf ontdekken? Wel, als jij op zoek bent naar een diepe zielsconnectie, laat je dan ondersteunen door zielen die weten waar dat ze over spreken. Zij weten uit ervaring wat dat jij meemaakt, wat dat je doorheen gaat, waardoor dat je ook gemakkelijker obstakels zal kunnen overwinnen. Schaduwen zijn niet slecht. Het is slechts één facet van ons zijn en je hoeft er zeker niet bang voor te zijn. Maar het is belangrijk om ze te omarmen als een deel van jezelf, want dat maakt. En het is mogelijk die moeilijke periode van zelfontdekking en uitzuivering te overbruggen. Ik deed het, mijn tweelingvlam deed het, veel van mijn klanten, bijna alle, zo niet alle klanten doen het, dus dat betekent dat ook jij het kan doen. Een connectie en onvoorwaardelijke liefde ervaren is heel krachtig. Onvoorwaardelijke liefde heelt ook alles. Dus open je hart en zie dat het al aanwezig is.
Want onthoud, zoals we in de vorige video's gezien hebben, jij bent al wat is en al wat is, is reeds in jou. Beste vlammen, boodschap hebben we voor vandaag? En ik hoor 3, dus dan gaan we er 3. 3 kaarten is al 1. Oh. Dankjewel voor de tweede boodschap. En ik heb ook wel een derde boodschap. Oké. Okay. De eerste boodschap is kies om de beste versie voor jezelf te zijn. En daar gaat tenslotte ook ascensie over, bewustwording over, dat we eigenlijk maar verder aan onszelf werken, zodat we altijd maar zuiverder en krachtiger worden. Een tweede is ook verbonden met manifestatie. Stem elke dag af op je wensen en verlangens. En waarom is dat? Dat is eigenlijk omdat je dan vanuit je eigen energie verbindt met je verlangen en je dromen. En dan eigenlijk meer en meer via je energie leert manifesteren. En deze hebben we al eens gehad ook in een vorige video. Visualiseer een zuil van licht door al je lichamen en chakras heen. En dat kan je ook elke dag doen. Dat kan je elke morgen doen, elke avond doen, op gelijk welk tijdstip van de dag wanneer je voelt dat het nodig is. Dan visualiseer je gewoon de gouden diamantenvlam of een andere vlam, afhankelijk van wat je voelt dat je nodig hebt, als een zuil helemaal door jouw lichaam en je fysieke lichaam heen. Zo, in de volgende video vertel ik je meer hoe je de vlammen nog kan gebruiken voor je healing en je manifestatie.